Welkom bij Schaaldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en vandaag heb ik een gast in de studio. En we gaan het hebben over het moestuinproject binnen de Rijksschooldag op de Prinses Marijkeschool in Axel. Inderdaad. Welkom Jan Paulsen. Dankjewel. Welkom in deze studio. Jan, wie ben je eigenlijk? Dat is eigenlijk wat we graag willen weten. Je hebt het al gezegd, Jan Paulsen. Ik ben hovenier van opleiding. Ik heb 50 jaar ervaring in het groen. 50 jaar? 50 jaar, ja. Dat is best lang. Ja, dus ik gepokt en gemazeld in het groen, denk ik. En ik ben trots op mijn vak en ik mag graag die kennis die ik in al die jaren heb opgebouwd overdragen. En ja, wat is er dan mooier om dat met jonge mensen te doen? Om ze misschien te motiveren om ook voor dit vak te kiezen. Ja, helemaal leuk. Ja. Maar 50 jaar hovenier, dat is best wel heel erg lang. Ik denk ook dat de hovenier van toen jij begon niet meer is wat het nu is. Nee, zeker niet. En wel een beetje jammer. Vertel, waarom is dat jammer? Nou, vroeger draaide aan bij het hoveniersvak draaide het om beplanting. Ja. Je wilde kennis van planten hebben, je wilde weten de toepassing van planten. En daar draaide alles om. En tegenwoordig zijn veel van mijn collega's bijna meer straatmaker dan dat ze veel kennis van zaken hebben op het groengebied. En dat is wel eens jammer. Ja. Ik denk dat dat misschien ook wel de aanleiding is voor het moestuinproject van de Rijksschooldag. Heeft zeker een rol gespeeld. Omdat we natuurlijk steeds meer betegeling in onze tuinen hebben. Natuurlijk wat eigenlijk niet, als ik het goed gelezen heb, hè, ik ben natuurlijk geen hovenier, maar dat heeft natuurlijk geen goede invloed op de bodem en op alle andere dingen die daarmee van belang zijn. Nee, eigenlijk voor onze leefomgeving niet. Ja. Je hebt gewoon groen in die directe omgeving nodig. Waarom is groen voor ons zo belangrijk, Jan? Groen zorgt voor ontspanning. Veel van de problemen die in het milieu spelen, die kunnen we met groen oplossen. Wij kunnen zorgen voor een stukje verkoeling in die directe leefomgeving. Bomen verdampen water, dus die zorgen voor verkoeling. Bomen nemen CO2 op. Ja. Bomen gebruiken stikstof om te kunnen groeien. Bomen reguleren warmte. Ja. En bomen kunnen heel wat waterproblemen oplossen. Ja. Dus ik zou zeggen, alleen tegels daar waar... Al die tegels waar ze niet per se noodzakelijk zijn eruit en groen erin. Nu weet ik dat jij toevallig ook een project tegelwippen hebt. Dat is niet helemaal in dit project. Maar dat is een project waarbij je dus inwoners van bepaalde dorpen, CQ steden, hun tegels terug in kunnen leveren om de tuin te vergroenen. Of heb ik het niet goed begrepen? Ja, heel goed, heb je heel goed begrepen. Dat is ook een beetje de aanleiding geweest, het project in Terneuzen over tegelwippen, dat ik gevraagd ben door de Elevantio scholengroep of ik mee wil denken, of ik dat zag zitten om een moestuinproject te starten met kinderen. Leuk. En ja, dat sprak me wel heel erg aan. Dus... Terneuzen die wilde dus een project tegelwippen starten. Daar ben jij natuurlijk mee begonnen. Nou, Terneuzen was vorig jaar al begonnen met tegelwippen. Oké. Maar ze wilden daar op voortborduren. Ja. Ja, van het een kwam het ander. En van het een kwam het ander. Ja. En nu geef jij dus leiding aan een moestuinproject op een basisschool in Axel. Ja, klopt. Even duidelijk dat het de basisschool is. Ja. Want daar heb je natuurlijk kinderen tussen 4 en 12 jaar oud. Ja. Het zijn natuurlijk hele jonge kinderen die daar dan bij zijn. Hoe ervaren die kinderen dat daar? De eerste keer even afwachtend. Ja, er staat ineens iemand, een vreemde voor ze. Ja. Ze mochten zelf inschrijven op het project. Ze mochten zelf geven of ze daaraan mee wilden doen. Leuk. Dus er waren 6 kinderen die zeggen, nou wij vinden dat wel leuk. Dus ja, dan komt de eerste keer eens even kennis maken. Dan hebben ze natuurlijk een heel nat voorjaar achter de rug. Ja. Dus het was die dag dat ik daar ook kennis kan maken, was het noodweer. We zijn binnengebleven. Dus ik heb wat verteld over de moestuin. Verteld hoe we het aan gaan pakken. Zij hebben mogen vertellen wat ze leuk vinden. En wat zitten filosoferen over wat kunnen we gaan planten. Wat kunnen we zaaien. En al die mogelijkheden. Ja. En de week erop zijn we dus werkelijk van start gegaan. Dus iedere maandagmiddag 2:15 ben ik paraat. Ja. Dus jij gaat dan ook echt met die kinderen met een schop en tuingereedschap ga je natuurlijk de tuin in om die moestuin aan te leggen? Nou, de moestuin. Er was eigenlijk uit een eerder project was er al een ruimte gereserveerd als moestuin. Er stond een vlechtwerkje omheen van wilgentakken en verder veel onkruid. Er stonden wel wat planten in, maar het was een beetje verwaarloosd. Ja, daar dus komt ook nog net de soep van. Ja, dat ongeveer wel. Dus met de kinderen zijn we eens gaan kijken, wat kan er hieruit, opgeruimd. Toen kwamen ze zelf al met het voorstel van, er liggen wel erg veel paden, lage paden in van houtsnippers. Kan het niet een beetje minder? Dus toen zijn ze uit eigen beweging houtsnippers op gaan ruimen, het anti-worteldoek eronder uit halen, wat er helemaal niet onder hoort. En zijn dan een beetje gaan spitten. Wat leuk.
Toen hadden we de eerste planten konden de grond in. We konden wat gaan zaaien, de allervroegste dingen. En we hebben van begin af aan de afspraak gemaakt. Alles wat we kweken en oogsten proeven we. Oh, leuk. Die afspraak hebben we gemaakt. Ja, leuk. Ik zeg, je mag iets niet lekker vinden. Maar dat kan je pas zeggen als je geproefd hebt. Ja, dat is zo. En daar houden ze zich stevast aan. Wat was de eerste groente die uit de tuin kwam? Ja, wat het snelste gaat is radijs. Ja. Ja. Gaat heel snel. We hadden ook sla geplant en de week erop hadden we radijs en sla. De school had geen mogelijkheid om op school een maaltijd te maken. En een van die meisjes zegt van maak ze mee naar huis, nemen die 6 kroppen sla en die radijsjes. Ik maak er thuis een lekkere salade van, neem ik morgen mee. Dat heeft ze gedaan. Ja. Ja, hoe mooi kan je het hebben? Ja. Jullie zijn dus aan het moestuinproject begonnen, hè? Dus radijzen, sla. Wat kweek je dan met die kinderen nog meer? Want ik kan me voorstellen, ik vind boerenkool en bloemkool, ik vind kolen best wel heel moeilijk om dat te doen. Bloemkool hebben we ook direct al geplant. En broccoli ook. Maar zijn er weer planten die ze ook, of koolsoorten die ze ook wel herkennen. Broccoli is bij de meeste kinderen wel een beetje bekend. Boerenkool ligt al een beetje moeilijker, want ja, de meeste kinderen weten helemaal niet hoe een boerenkoolplant eruit ziet. Dat is waar. Als je met een boerenkoolplant thuis komt. Stukjes uit de supermarkt. Ja, daar staat gruis in dat zakje. Ja. En een boerenkoolplant, dat lijkt wel een palmboom, zei ik wel eens. Ja. Dus zodra de weer het toeliet, zijn we ook wat dingen gaan zaaien en planten. We hebben tomaten binnen voorgezaaid. Ik heb ze aan de gang gezet met tuinkers. Maar dat is dan net in de weekenden moeilijk dat het dan toch weer verdroogt. Ja. Dus dan moet je dat op een andere manier oplossen. Op een gegeven moment de tomaten stonden erin, stokken erbij. En ik heb ze geleerd hoe je tomaten moet dieven, die scheutjes eruit moet halen. Ja. En hoe je die tomaten aan moet binden. Ja. En de tweede keer gingen ze dat uit zichzelf doen. Hey. Dan hadden ze het al gereed gemaakt om het te doen. Dat is wel heel bijzonder dat ze dan al zo snel zeggen van ja, maar dan komt daar in tussen die plantjes, die steeltjes, komt daar nog eentje, die moeten we eruit halen. Ja. En na 2 keer was het zover dat de ene kind het aan het andere begon uit te leggen hoe het moest. Nou ja, wat wil je dan nog meer? Daar word ik gewoon heel blij van. Ja, ik wou eigenlijk vragen, wat is het doel van zo'n moestuinproject? Maar ik denk dat we hem al zo ongeveer al besproken hebben. Maar het mooie moment is op een gegeven moment dat ze ook echt willen gaan proeven. Ja. Radijs is toch een beetje uitgesproken smaak. Dat is, volgens mij, je vindt het lekker of je vindt het afschuwelijk. Ja. Maar ze hebben allemaal radijs geproefd. En er waren erbij die zeggen, nou, ik vind het echt niet lekker. Nee. Nou, ik zeg, niet erg, je hebt geproefd. En de ander zegt, ik vind het is pittig, maar ik vind het best wel lekker. Ja. Helemaal bijzonder. Ja. Hoeveel soorten groenten? Want nu is het zo meteen vakantie. Ja. Hoe dan verder? Want ik bedoel, dan zijn ze er niet. Dat is eigenlijk het nadeel van zo'n moestuinproject op een basisschool. Op het moment van oogsten, dan loop je een beetje tegen de zomervakantie aan. Ja. Dus afgelopen maandag begonnen de eerste tomaten al een klein beetje te kleuren. Dus misschien dat ze deze week nog wat kunnen plukken. Ja, over 2-3 weken zijn die tomaten rijp. Ja. Dus ik moet nog kijken of we wat kunnen overleggen dat er toch iemand die groente gaat oogsten. Wat we wel hebben gedaan afgelopen maandag, vooruitlopend op de periode na de zomervakantie. We hebben alvast bonen gezaaid, die dan tegen die tijd waarschijnlijk te plukken zijn. Oh, oké. En verder staat er van alles in. Peultjes staan erin en die eten ze gewoon rauw op. Dus iedere maandag is het even kijken welke peultjes zijn er goed. Nou, peultjes is niet iets wat ik rauw zou eten. Maar helemaal tof dat ze dat wel doen. Ze proberen het gewoon allemaal. Ja. Ja, die school is natuurlijk 6 weken dicht. Dat is natuurlijk wel heel erg jammer als er natuurlijk toch even iets extra water gegeven moet worden. En inderdaad, tomaten of groenten die rijp zijn, die vallen erop af en die rotten op een gegeven moment weg. Dat is natuurlijk maar het leuke hoe inventief ze dan op een gegeven moment ook zijn. Er stonden tomatenplanten in uit van de vorige keer. En op een gegeven moment de tomaten rijp. En er waren er toch een aantal tomaten die waren aangevreten door de slakken. We hebben natuurlijk een behoorlijk slakkenprobleem dit jaar. Ja. En op een gegeven moment kwam ik daar 3 weken, of 2 of 3 weken geleden weer even afwezen. En ze hadden de slechte tomaten in een hoekje gegooid. Dan proberen we die slaggen mee weg te lokken. Ja. Geweldig. Ja, dat is inderdaad heel inventief hoe je daarmee omgaat. Om ze daar naartoe te... Daar ligt het eten voor je klaar. Daar hoef je geen moeite te doen. Ja. Helemaal leuk. Ze gaan verder, ze gaan andere dingen proberen. Op een gegeven moment hadden ze gezegd van, we kunnen daar nog wel een stukje van het grasveld omspitten. Want dan kunnen we wat meer planten. Oké. Ja. En dat mag dan van de leerkracht of de schoolleider? Heel makkelijk. Oké. Ja. En ze tonen ook interesse voor die dingen die al op het schoolplein aanwezig zijn, om daar wat aan te doen. Dus er zijn pergola's aanwezig met diverse fruitsoorten, bramen, kiwis, kiwibessen en dergelijke. Okay. Ze hebben gewoon gevraagd van hoe moet het aangebonden? Ze hebben geholpen met aanbinden.
Mooi is dat. Ja, en andere klusjes ook die ze dan gewoon doen. Ze hadden al een moestuinproject gehad, maar... Dat is een beetje, stilgevallen. Stilgevallen. Ja. Jij hebt dat weer in gang gezwengeld in Axel. Jij zegt net, we zijn al bezig met zaaien voor na de zomervakantie. Hè? Dus als ze dan terugkomen dat de boontjes dan... Betekent dat het moestuinproject dat dan ook doorgezet wordt? Dat jij dat ook verder bij blijft begeleiden? Stefan, de directeur van de school, heeft de verlenging aangevraagd. Okay. En ik ben vanuit de organisatie al benaderd van... ben je na de zomervakantie ook weer bereid om verder te gaan? En kun je geen nee op zeggen eigenlijk. Hè. En is dat dan vanaf september, als de school weer begint, ook de hele winter door? Want in de winter... Er valt er weinig te doen, dus ik denk dat er wel even een stukje tussenuit valt. Ja. Maar ik weet niet hoe het gaat lopen voor hetzelfde. Wat zijn er nou? We gaan een ander stukje voorbereiden voor volgend jaar als we het groter willen doen. Oké, dat kan natuurlijk ook. Het allermooiste effect zou zijn op een gegeven moment dat ze ook nog een kookles in gaan roosteren. Dat die kinderen ook wat kunnen gaan doen met datgene wat ze gekweekt hebben. Ja. Ik denk dat je dan eigenlijk het ideale eindbeeld hebt. Die kinderen die zich bezighouden met dat moestuinproject, delen die dat dan ook met de rest van de school? Want volgens mij begon jij met 6. Maar het groepje nu al? Ik heb vorige week nog maar wat diploma's uitgereikt. Ik had 9 of 10 diploma's bij me. Er zijn er een aantal bijgekomen die nadien vroegen. Het zijn eigenlijk projecten van 5 keer. Ja. Nou, omdat ik al eerder zei, met 5 keer ben je er nog niet. Nee. Dus is gewoon, wil je het verlengen tot het einde van het schooljaar? Ja. Dat hebben we gedaan. En toen was maar er komen wel een aantal kinderen bij, kan dat? Ja. Dus vanuit die jongen ook de vraag van, maar dan gaan we nog maar een stukje moestuin of een stukje schooltuin omspitten. Dan er moet wel wat te doen zijn. Ja. Ik weet dat er bij sommige scholen wel wat van dit soort moestuinprojecten gedaan worden. En toch zijn er ook heel veel scholen die dat volgens mij niet doen. Ja, ik denk dat ze wat steun moeten hebben. Ze moeten steun hebben. Denk ik. Ja. En ik denk dat dan het project waar jij nu een onderdeel van bent, nu waarschijnlijk zijn er misschien wel meer projecten, dat natuurlijk een uitgelezen mogelijkheid is om die kinderen daar ook een stukje begeleiding in te geven. Ja. Want de leerkracht heeft daar in mijn beleving niet heel veel tijd voor. Misschien wel helemaal niet. En misschien ook geen interesse. Dat kan. Ja, maar voorzelf zijn er een paar ouders die er ook in mee willen draaien. Ja. En dan zou je natuurlijk zo'n project wat uitgebreider kunnen doen, dat je ook misschien die zomervakantie makkelijker doorkomt. Ja. Als een van de ouders de sleutel van het hek heeft en dat kan regelen. Ik vind het superleuk om te horen dat je met 6 kinderen begonnen bent, dat je nu bijna 10 diploma's of ongeveer 10 diploma's uitgedeeld hebt. Dat zo'n, hoe noem je het, kruisbestuiving op de rest heeft. Ja. Waarvan je eigenlijk zegt, dat zou eigenlijk als een soort van olievlek zich moeten gaan verspreiden. Ja. De groene olievlek in dit geval. Bij veel meer scholen natuurlijk. Ja. Dat zou natuurlijk het mooiste effect zijn. Ja. Maar hoe komt het dat Axel dat dan wel aangevraagd heeft en andere scholen nog niet, laat ik het zo zeggen? Ja, misschien onbekend maakt onbemind. En ik denk dat een school als in Axel, als die dat gaat delen bij collega-scholen, bij collega-directeuren, dat het balletje gaat rollen. Ja. Ik denk dat er een soort sneeuwbaleffect moet ontstaan. Ja, wat het effect is, dat die kinderen daardoor heel geïnteresseerd worden. En ze zijn echt nieuwsgierig. Ja. Ik heb Oost-Indische kers gezaaid. Daartussen. En daarvan kun je de bloemen eten. Ja. Dus een paar weken geleden kreeg ik de vraag van een: waarom zet je nou bloemen in de moestuin? Ja, waarom zet je bloemen in de moestuin? Ik zei, die bloemen kun je eten. Dus die kun je eten? Ja, dus ik moet dan zelf wel de eerste bloem eten. Mm-hmm, ja. Ik moet hem eerst even zien of dat echt kan. Zien eten, doet eten. Dus ze hebben allemaal geproefd. Ja. En er waren toch een aantal bij die dat op zich best een pittige smaak vonden. Zo sterk zelf, dat afgelopen maandag een van die jongens zei van, mag ik wat bloemen mee naar huis nemen voor door de sla? Nou, dan heb ik toch in vrij korte tijd heel veel gewonnen. Ja, die Oost-Indische kers die groeit natuurlijk, als je het goed doet, heel rijkelijk. Die gaat alle kanten op. Dus verder niet zo heel erg. Ja. Leuk. En natuurlijk na de zomer hebben we straks de pompoenen, de courgette, die staan er nu al in? Die staan er allemaal in, ja. Ik vind het helemaal fantastisch. Dus ik heb ze ook geleerd, zodra een plekje vrijkomt, zetten we er gelijk weer wat anders in. Dat je toch op een beperkte oppervlakte kan laten zien. Wat geeft het de kinderen op een langere termijn mee? Want uiteindelijk ben jij nu aan het zaaien. Maar wat is jouw doel ermee om uiteindelijk later met die kinderen te bereiken? Nou, vanuit mijn achtergrond van hovenier, dan weet ik hoeveel problemen er zijn om aan jonge aanwas te komen in ons vak. Dus ik hoop daarmee wat meer interesse voor het groen te wekken. Ik hoop ook bij die kinderen te bereiken dat niet alle groente en fruit er perfect uit moet zien en nog steeds heel erg smakelijk is. Ja.
Dat is een beetje ervan afkomen dat een wortel moet zo lang zijn en recht en niet dikker dan zoveel centimeter. En geen 2 poten hebben of 3 poten dus, hebben. allemaal zulke soort dingen. En dat een tomaat met een plekje nog net zo lekker is aan die tomaat die puntgaaf is en misschien nog wel lekkerder. Ja. En de aardbei die bij mij uit de tuin komt, waar die slakken toch een klein beetje aan heeft gegeten, dan snij ik er even een beetje af en dan eet ik hem ook op. En dan is nog steeds dezelfde lekkere aardbei. Ja. En ook die aardbei die je dus net vers plukt, die pluk je op het moment dat die rijp is. Ja. En die aardbei die je koopt, die is dan een paar dagen eerder geplukt, want die moet nog getransporteerd worden. Probeer dat besef erbij te krijgen, dat datgene wat je zelf kweekt lekker is. Het is leuk om te doen, het geeft ontspanning. Dus ja, dat is wel een beetje mijn drijfveer. In die moestuin in Axel op de school staan daar vooral eenjarigen, dus sla en wortels en dat soort dingen. Of heb je daar ook, je hebt een pergola met bramen, dat is natuurlijk een meerjarig natuurlijk, maar bijvoorbeeld ook rode bessenstruiken. Er staan rode bessen, er staan zwarte bessen, witte bessen, kruisbes staat er, Japanse wijnbes, diverse soorten frambozen. Honingbessen, wat nieuwe producten staan. Krentenboompjes die dus eetbare vruchten geven. Walnoten, ja eigenlijk zo breed mogelijk. In principe, kijk, kruisbes is iets wat ik van vroeger weet, van de moestuin van mijn ouders, zeg maar. Dat is niet een gangbaar iets wat je ook in de supermarkt kunt krijgen. Nee, maar als ze een keer een kruisbes geproefd hebben, die rijp is, dan vinden ze hem heerlijk. Ja. En laat ze maar ervaren dat je die voorzichtig moet plukken. Er is niks mis mee. Jij hebt natuurlijk een enorme ervaring en kennis in 50 jaar opgebouwd natuurlijk. Daar zit natuurlijk ook een hoop vergeten groenten daar natuurlijk in. Want wat in de supermarkt niet is, dat hebben we vaak ook gewoon niet meer. Breng jij die ook bij die kinderen terug? Staan ze daarvoor open überhaupt? Ja, absoluut. Ja. Wat leuk. Ja. Af en toe kom je wel tegen snijbiet. Toch ook wel wat ouderwetse groenten. Nou, tegenwoordig heb je daar nog rassen bij die heel erg mooie stelen hebben in allerlei kleuren van de regenboog. Ja, dus afgelopen maandag hebben wij nog een flinke portie snijbiet kunnen snijden. En een van die kinderen heeft dat mee naar huis genomen. Even gevraagd van hoe moet mijn moeder dat klaarmaken? Ja. Nou, maak het maar klaar als spinazie. Even kort opbakken. Ja, dan heb je gewoon een heerlijke groente. En dan zijn ze gewoon, ze vragen eigenlijk bij alles wel een beetje wat ik ermee kan. Kun je dat eten? Hoe? Eigenlijk is het wel heel mooi dat ze natuurlijk vooraf al bedenken van wat kan ik ermee? Ja. Om dat inderdaad neer te zetten, te planten. En dan het natuurlijk laten opgroeien tot een volwassen plant, zeg maar, die uiteindelijk gegeten kan worden. Ja. Ik denk dat dat wel een hele hoop besef geeft, ook bij de kinderen. Dat iets nu tijd nodig heeft om te groeien en rijp te worden. Of oogstklaar te zijn, zeg maar. En dat hebben we natuurlijk, als we natuurlijk met ons karretje in de supermarkt lopen, daar natuurlijk niet echt verstand van. Want aan de ene kant pak je dit en aan de andere kant pak je dat. En dat... Ik denk dat het besef er ook wel mee mag komen dat je met seizoensgroenten te maken hebt. Het is niet normaal om met de kerst aardbeien te eten. Nee. En boontjes uit Kenia. Ja, waarom dan moet je in de winter bonen eten uit Kenia? Ja. Kijk je naar de CO2-footprint van de gemiddelde voedselmaaltijd die we eten. Ja. Die is gigantisch. Ja, dat is heel groot. Heeft het nu bij die kinderen ook al ervoor gezorgd dat zij thuis zeiden van ja mama, ik wil ook een bakje of een stukje grond of wat dan ook? Ik heb er 2 gehoord die thuis gingen vragen of ze een stukje moestuin mochten hebben. Er waren ook een paar bij die al wel een moestuin hebben. Maar die waren al gezegd van dat hebben wij nog niet. Ja. Die hebben dingen ingezet die ze niet hadden. Van dat wil ik ook hebben, of dat ging je dan thuis bespreken. Maar ze proberen echt alles op het ogenblik. Vorige week hebben ze zwarte bessen geplukt. En ze zijn gewoon zwarte bessen gaan eten. Ja, heerlijk. Het is nog niet de lekkerste bes om rauw te eten. Maar ze hebben wel allemaal geproefd. Ja. En ze weten nu ook wat je ermee kan doen. Dat die zwarte bessen de basis is. Ja. Voor cassis-limonade. Ja. En daar geniet ik dan van als ik dat mee mag maken. Hoe ze daarmee omgaan. Op dit moment is Axel de enige school die jij nu begeleidt? Bij Argo Scholengroep in Terneuzen bezig. Voortgezet onderwijs. Oké, voortgezet onderwijs. Ja. Maar er kunnen nog wel meer scholen bij. Volgens mij wel. Er zijn toch veel meer scholen in Zeeuws-Vlaanderen. Jij hebt tijd zat, wou je zeggen. Nou ja, de enige beperking is dat het dus aansluitend aan de schooldag is. Ja, en dat heb je dan toch maar 5 keer in de week. Ja. Ook jij kan jezelf niet in stukjes hakken. Nee, en dat, maar goed, wie weet. Of ze zouden een afspraak moeten maken dat je een soort ander programma maakt. Dat je zegt van het kan ook het eerste lesuur zijn. Ja. Maar dat moet zich een beetje ontwikkelen. Ik denk dat dit een uitnodiging mag zijn voor de kijkers hier in Zeeuws-Vlaanderen om in ieder geval bij de schoolleiders en de scholen te vragen van dat zou mij ook wel wat lijken. Ja, ik ben er klaar voor. Jan, dankjewel voor je toelichting hierover. Ik vind het een verschrikkelijk leuk project om erover te horen en erin een beetje mee te beleven, zeg maar. Dankjewel voor de komst hier naar de studio. Ja. En ik wil de kijkers bedanken en hopelijk eet smakelijk uit de eigen moestuin en graag toch een andere keer.